Geländer viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. We willen er ook Koldebieke, ja, onze erkentelijkheid naartoe uitspreken. En ook voor Koldebieke moet Henk met onze stadsprins Bas de Gijsten de eremedaille 2019. Aan Bas de eer om die eremedaille te overhandigen. Dure middag. Trainer, scheidsrechter, creatief wonder. Nee, hartstikke bedankt voor Heel Vlaamse, bedankt je goed. Dankjewel. Heb nog geen exemplaren, ik volg. En dan heb ik de kabel al geïnformeerd 3 keer naartoe te geven op onze staatsprins Bas de Eerste. Geland, daar komt ze terug. Beste familie Rookes, ook nog echt, ook nog Jelger, terug. Vasteloven samen.